Verwerkt tot kaas. Meestal gaat het om eigenaars van kleine koppels, die via de kaasmakerij een dubbeltje tussen de centen plegen te vinden. Alles lijkt groter te moeten worden tegenwoordig en zo gaat het ook met de schapenhouderij. Wanneer de koppels werkelijk groot zijn, zou het handmelken veel te veel tijd vergen. Daarom is men hier en daar al overgegaan op het machinaal melken van de schapen. Het spreekt vanzelf dat aan de hygiëne tijdens het melken hoge eisen worden gesteld en in dat opzicht mogen geen concessies worden gedaan.
Schapen die in kolonnen in en uit de melkstal komen, zorgen gemeenschappelijk voor een forse melkplas. Die maakt het mogelijk ook de kaasbereiding op commerciële wijze ter hand te nemen en de kaashandel rijp te maken voor een internationale aanpak.
diversiteit van soorten moeten de aantrekkelijkheid verhogen. De haast industriële aanpak van de kaasproductie, die mogelijk wordt door de melk van meerdere schapenmelkerijen bijeen te brengen, betekent een geheel nieuwe fase waarin ongetwijfeld verloren gegaan is aan romantiek, maar waarin voor de schapenhouderij nieuwe mogelijkheden gloren. Dat geldt zeker voor Friese melkschapen die op het gebied van de melkproductie hun mannetje staan. Ook nu nog.